valser dan Gerard Joling krijg je ze bijna niet, stelt radiogrootheid Ruud de Wild. Volgens de NPO Radio 2 DJ heeft deze entertainer twee gezichten en steekt hij je als het even kan een mes in de rug. Dat deed Gerard in elk geval bij Jinek, ik vind hem zeer onfris om naar te kijken. Ik heb ook nog nooit zoiets slechts gezien als het gaat om een real life soap. Sidekick Gijs Hakkert brengt het ter sprake in Ruud's radio-uitzending van gisteren. Gerard vindt jou onfris om naar te kijken, maar het was een week of twee geleden dat hij jou hier een knuffel kwam geven en zei dat je er zo goed uitzag. Sidekick Bettina Holwerda, de geliefde van Jim Bakkum, ja, daar was ik bij. Was ik bij. Toen wilde hij zijn plaat nog aan je kwijt. Gijs, toen zei hij, wat zie je er goed uit. Ben je op vakantie geweest? Bettina, ja, jullie hebben het over Turkije gehad. Ruud is verbijsterd. Toen zei hij volgens mij dat ik er sinds Olcay goed uitzie. Bettina, hij zei ook nog, ik kom terug. Gijs, hij gaf je ook nog een knuffel. Ruud, en wat ik helemaal niet snap, ik keek het nog even voor de zekerheid na, maar ik ben uitgenodigd voor zijn verjaardag tot 3 keer aan toe. Geen grap, ik laat het zien. Ik snap er helemaal niks van. Bettina, is dat dan voor een beetje effectbejag op tv? Ruud, kijk, hier, uitgenodigd voor zijn verjaardag. Bettina, wat is dit nou raar? Wat is dit nou weer schijnheilig allemaal? Ruud, hij kwam hier ook om zijn platen. Bettina, ja, hij kwam nog terug om hem echt langs te brengen, zei hij toen. Ruud, oh, dan kan ik hem tegen die tijd wel gaan draaien. Wat een leugenaar, wat een fantast. Even later komt Ruud er weer op terug. Je hebt me echt overdonderd. Ik ben me serieus rotgeschrokken over Gerard Joling. Dat meen ik echt serieus. Ik ben niet de beste vriend van hem, maar als je 2 keer wordt uitgenodigd voor zijn verjaardag en hij staat hier doodleuk in de studio om zijn plaat te komen pluggen, zoals dat heet in Hilversum. Bettina, ja, vreselijk. Ruud, met zijn plugger erbij, Dave. Gijs, niet alleen zijn plaat, hij was gewoon aan het bonden met jou, als 2 vrienden. Ruud, ja, van, je ziet er zo goed uit. Sinds Olcay ben je zo knap en fris. Bettina, het is ongelooflijk. Ruud, we houden overigens wel van Gerard Joling, ondanks dat het zo'n slang is. Pensaba en tu traición, cómo fuiste capaz de herir mi corazón. Y pisoteaste todos mis sentimientos. No aguanto este tormento, me muero de dolor. Pero qué voy a hacer si el destino es así. Te burlaste de mí y de todo mi